Als ik zeg smurfen, dan zeg jij? Vader Abraham. Zou het hem zijn, denk je? Hooba, hooba, hooba. Serieus? Nee, ga niet. Ja, waar is de slager? Nou, ik zag daar een slager. Ik ben niet böse, ik tanz nur ab und zu aus der Reihe. Doch ich pass auf, dass ich verhältnismäßig sauber bleibe. Ich hab ne weiße Weste, okay, vielleicht hat sie Flecken. Ich bin ein Ghetto-Kind im Bierbahn und Adi. Wir von Holland, wir suchen eine, ja, mein deutsches. Ja, wir haben hier einen aus, der in Holland ganz berühmt ist, ne? Den Danny Christian, ne? Ja. Hi, Danny. Danny? Alles goed? Ik heb gelijk, jij bent het. Hoi, van harte welkom. Dankjewel. Kom maar binnen. Dankjewel. Maar wat is slager? Slager is per definitie eigenlijk niks anders dan het Duitse woord voor het Engelse woord van hit. Gewoon een succesvol nummer, in het Duits. Dus wij zijn ook gewoon slagers. We hebben... Jullie zijn dus in feite hitmakers. En in Nederland heet het dan niet slager, maar het is, in feite is het hetzelfde. Het enige wat ik wil doen is wel een hele lap teksten van maken. En dat hij dan uiteindelijk zegt van, ah, dat was wel een lap tekst, maar wel relaxed. Ik ben schon seit Tagen verliebt in Rosamunde. Ik denk jede Stunde, sie muss es erfahren. Je kijkt me aan alsof je het niet gaat lukken. Ja, dit is wel een uitdaging, man. Er was niemand die me kende zoals jij. Vanaf de eerste dag waren wij vrij. En niemand die het wist van jou en mij.